3 punten naar huis en bijna bekroond met een wereldgoal. De afstandsschot. Ja, hij zat er dichtbij, net niet. Maar die 3 punten die doen goed voor het team. Het is goed voor het vertrouwen en hierop moeten we verder bouwen. En proberen nu een mooie reeks neer te zetten. Ja, en dan nog dat schot op de paal. Ja, heel jammer. Vandaag zat ik er 2 keer dichtbij. Maar het komt wel, Romano deed het jullie voor. Ja. Maar ja, daar staat hij er ook voor. Dus doet hij goed, werkt hij goed af. Was een mooie aanval. Dus zeker. Ik heb vandaag 2 helften gezien. 2 verschillende helften, moet ik zeggen. Want de eerste helft was wel goed, maar de tweede helft zakten jullie toch weer te ver in, vond ik. Ja, klopt. De eerste helft denk ik dat we goed aan de bal waren. Dat we echt wel het overwicht hadden. Een stuk dominanter waren. En met een aantal momenten goed voetbal, goede aanvallen. En dan komen we 1-0 voor. En dan beseffen we dat we die tweede helft eigenlijk hetzelfde moeten aanpakken. Maar het is een beetje normaal dat elke ploeg die voor staat gaat een beetje inzakken. Misschien deden we het iets te veel. Maar op zich geven we zo goed als niks weg. Dus komen we niet in de problemen. Dus ik denk alleen maar dat we vandaag die positieve dingen moeten meenemen naar volgende week. Een uitzondering natuurlijk van dat schot op een gegeven moment wat Nicolas uit de driehoek haalt daar. Ja, klopt. Buiten dat dan, maar voor de rest geven we bijna niks weg. Dus goed verdedigd met z'n allen. Aanstaande zondag wacht VVV. Ja. VVV, mooie pot. Dus ik denk dat we gewoon hetzelfde moeten doen als vandaag, die eerste helft vooral. Vooral proberen dominant te zijn en mooi voetbal op de mat te brengen. En ja, gewoon strijden met z'n allen, gelijk vandaag ook. Ik had het afgelopen vrijdag met de trainer erover. Als je wint vandaag, dan sta je weer erbij, zeg maar, voor de play-off-plaats. Ja, dan staan we er weer tussen. En het is nu aan ons. En nu kunnen we weer naar boven kijken. En nu hopelijk kunnen we een mooie reeks neerzetten en doen we weer volop vooraan mee. Veel succes. Hey, dankjewel, hè. Dankjewel.